In de hardklasse C van het Snijs amateurvoetbal stier juist de topper tussen Snits-Wit-Zwart in de Bataven op het programma. De strijd tussen de nummer 2 Snits en de nummer 1 de Bataven. Bij winst van Snits zullen de Snitsers Bob aankomen en de eerste periodetitel pakken. Maar de eerste mogelijkheid is van de Bataven via deze mooie vrije trap van Mike Peters. Het uitbokst door keeper Kevin van der Meulen van Snits-Wit-Zwart. Het wie koud en wienerig op het sportpark Tinga in Snits en dat bevorderen het goede spul bepaalt net. Je gaat Snits in onval. En is het Frederik de Jong die het helemaal alleen op de keeper aankomt, nog vol wat in de dekking zit. Maar die keeper Jeroen Wels die kan het onheil nog keren. De Jong blesseert achter, maar kan verder. Dit is Jussies Letter. Vrije trap van Mark Homme van der Veen. Wordt net goed verdedigen. En daar is de 1-0 voor Snits-Wit-Zwart via Harm-Jan Stuyver. Dus daar komen de Snitsers mooi op vastsprong in de eerste helft waarin ze de Wiemaai hielden. En die winst zullen wat bepalend wezen. Dit is een tamelijk onschuldig dueltje tussen Aga Heinz Boersma en Renzo van Duren van de Bataven. Maar die laatste die traapt het naait en krijgt maar een jaloere spieling de reerde kaart. En dat speelt het verzels Snits in de kaart. Die terreer uitkomen kan op de rechterkant via Frederik de Jong. Prachtige voorzet en prachtig inkop door Aga Heinz Boersma. 2-0 van Snits. En dan deze lange haal van Daniel Zwart. Droeg het terug de wien. Boersma bleef erin, houdt het oersjoch. Maakt het zien twaalfde en Snits zijn tweede doelpunt. En dan is er een rijstorm van 3-0 in het vario van de Snitsers. Niks aan het handje dus, die wedstrijd is binnen. Dit is Jean de Ruiter, maar zijn eerste balcontact in de tweede helft. Het krijgt nog pareert terug Jeroen Wels. Maar let dan op, dan komt de corner. Vanuit de rechterkant, maar de linker, is het Mark Homme van der Veen. In de bal die zielt er Samarin. En zo krijgt de wedstrijd tussen Snits-Wit-Zwart in de Bataven een wat flatteerde uitslag van 4-0 van de Snitsers. Maar die staan nou wel boven aan en pakken boven dat de eerste periodetitel.